In verwondering en met diepe dankbaarheid ontvingen wij uit Gods scheppende en bewarende hand een zoon, Jan Joachim. Gods scheppende hand zien we in hoe perfect en mooi jij bent. Alles erop en eraan. Mooie zachte haartjes en lieve handjes en voetjes en prachtige oogjes. Zo bijzonder, meer dan een wonder. Gods bewarende hand zagen we in hoe de geboorte verliep. Er was pijn, moeite, het werd spannend, maar toch mocht jij gezond geboren worden en werden we beiden gespaard. Ook later, toen er een ziekenhuisopname voor mij volgde, mocht er uitkomst komen en kwamen we weer thuis. Nu proberen we te wennen aan elkaar en een ritme te vinden. Heel gemakkelijk gaat dat nog niet. We moeten veel leren en we proberen je te begrijpen. Het is een zoektocht, maar we doen het met liefde. Want met jouw geboorte werd er in ons hart ook zoveel liefde geboren. Liefde die kwetsbaar maakt, maar tegelijk ook zo bijzonder mooi is. Liefste Jona, we staan aan de start van een leven als gezinnetje. God vertrouwde jou aan ons toe. Nu wacht ons een hele verantwoordelijke taak. We hopen en bidden dat jij een leven mag hebben wat zal zijn tot Gods eer. En dat onze opvoeding gezegend mag worden. We houden oneindig veel van jou, klein mannetje. Liefs, papa en mama. Aan u is alle eer.